All in. Boer. Moet je kopen, Frans. Hé, boer. Frans, voor jou. Hoeveel? Boer is een cynisch verkoper. 550 nog. Oké, dat is 300, 400, 550. Nou, dat gaat lekker snel. Een boer 9. Frans. Boer, kom op! 10. 5 is niks. Een 3? Ja, nee, nou niet meer. Dat is gunstig voor jou. Een 5 moet ik komen. Naas. Ja! Nee, het is 3 kaarten. 4 kaarten. 5 kaarten. Ja, dat is die de Frans, toch? Maar dan vind ik het wel echt staaf dat we alle twee die boeren hadden. Ja, ja, maar dat... ja, dat was wel te verwachten natuurlijk. Ja. Het is onvoorstelbaar dat je zo'n hand krijgt waarin ze allebei een boer hebben, allebei een zoete kaart. En dan gewoon twee boeren op de flop. Er is geen ontkomen aan. Johnny, dat ging heel snel. Ja, dat was een snel bekeken potje. Ja, ik wachtte eerst heel even wat hij zou gaan doen. Maar hij deed precies hetzelfde, hij wachtte ook. En toen, ja, toen gingen we hard tegen hard. Ja, toen had ik wel kunnen ruiken dat hij ook die boeren had. Ja. Maar ja, met 3 boeren ga je niet weg. En, balen? Ja, ik ben er wel even ziek van, ja. Als ik had gezegd ja, dan had hij misschien wat banger geworden met die laag. Hij ging niet meer weg, ja, ging niet meer weg. Ik zei tegen Marcel, het is af. Ja. Het geld gaat er nu in. En, ja. Ja, dan voor hetzelfde geld dat jij de boer 9 en hij de boer 5. Ja. Soms keer. Ja. Ja, is wel ziek. Ja, echt. Kan je weer gaan kijken zo meteen naar die 3. Naar de finale. Volgende week weer een ronde. Ja. De heads-up wedstrijden zijn achter de rug. In de eerste wedstrijd wint Faya van Ellen. In de tweede wedstrijd heeft Winston wederom geen geluk en verliest van Joep. In de derde wedstrijd gaan Frans en Johnny gelijk op. Uiteindelijk wint Frans. Laten we even terugkijken naar die wedstrijden. Kwal 3,50. Zo dan. Kaarten mogen open. Dus Faya wint met 2 paar azen. Yes! Heads-up tegen Ellen ging wel goed, denk ik. Ik was nooit bang om voor Ellen tegen Ellen te spelen. Want Ellen is denk ik degene die het meeste twijfelt over bepaalde dingen en het minste goed kan. Oh my god. Met 5 maakt dus een straat. Ja. Ongelooflijk. 3, 4, 5, 6. Wat je in een korte tijd allemaal kan leren en ik vind het geweldig. All in. Nou, dat gaat lekker snel. Naas. Als je eenmaal de regels door hebt en je kent het, dan kan je ook heel snel meekomen natuurlijk. De winnaars van de Heads Up spelen nu in sit and go tegen elkaar. Iedereen wil graag winnen. Elke deelnemer wil zoveel mogelijk fiches hebben voor de finale. Ik denk dat ik wel gebruik kan maken van het feit dat ik er nog niet zo goed in ben. Meer fiches betekent meer kans. Ik denk dat mijn zwakke kanten zijn dat ik een beetje overmoedig ben. Joep moet dingen aanleren, zoals iedereen, die goed zijn, maar dingen afleren wat zijn gewoond is. Als je een slechte kaart hebt, moet je hem weggooien en niet meer over nadenken. En dat is wat ik straks echt in mijn spel ga doen. Wie is jouw favoriet? Ik zou het niet weten. Het is echt, ik zet ze alle 3 heel gelijk in. Succes. Meer fiches betekent dus meer kans om deel te nemen aan het internationale toernooi in Las Vegas. Joep, honderd voor jou? Oh nee, ik ben het. Pas. Haya? 100? Call 100. Check. Check. Ah, Joep gaat weer rammen zo meteen. Als we Joep gaat weer heel verrassend naar toe komen. 8, vrouw, 10. Haya spelen. Check. Check. 300. Ja.
Ik haal 300. Ze heeft een aas in hem. 6-6. Had aas. Ze zoekt een klein wondertje. Ja. Een aas. Want ze heeft niet de harde aas, hoor. Nee, ze heeft nog niet eens harde aas. Ze heeft de wijde aas in de handen. Tweehonderd. Wat denkt Frans? Denkt Frans dat ik zal haar bluffen? Heeft ze dan echt die aas? Het is een heel zwak bedje natuurlijk, maar... Ah, je gaat niet meer weg nadat ze aas heeft gegeven. Ik haal 200. Laatste kaart. Harte boer. Ah ja, spreek. Ik zal even naar de kaarten kijken. A6 zijn het toch? A6. Ja. Ik wil wat. Check. Check. 500. 500. Frans? Dit is zo gevaarlijk om toch te betalen. Ik haal 500. Toch? 9. Ja. Lekker! Strijd. Ik ging een blind van jij heer het. Ik had scheidmas, want ik had helemaal niks totdat die boer kwam. De beslissing in de finale van de derde ranking game zie je na de break. Wil je meer weten over poker? Kijk op www.veronicapoker.nl. Welkom terug bij Veronica Poker. De sfeer is ongelooflijk gespannen, want binnen zijn de drie winnaars van de Heads Up aan het strijden voor de derde ronde van de chipcount. Ellen, Winston en Johnny hebben de voorronde van de derde ranking game verloren. Daardoor krijgen ze geen extra fiches voor de grote finale. De extra punten worden dus verdeeld tussen Faya, Joep en Frans. Hey, Faya in actie. Kijk hoe ze nou reageert. Nut. Call 100. Ze callt alleen, dat is wel goed. Ze wil actie hebben. Frans? Gooi het weg. Wat heeft Joep dan? Joep. A4. Joep gaat racen. Race. 400. Dat is man. Nu gaat Faya er overheen. Faya denkt twee vrouwen. Mazzel. Ze callt alleen. Ze had er ook wel in kunnen gooien, want ze heeft niet meer zoveel. Maar Joep heeft niet veel kans, alleen een aas. Op het moment. Ja, in principe zou ze ooit in moeten gaan. 2, 3, 4. Joep luft het er nu wel in. Maar Joep, Joep die zet ze. Okay. Check. 3,50. Goed gespeeld van Faya. Goal. Ja, waarom niet? Ja. Koop je. Ja. Showdown. Twee vrouwen. Faya. Lekker, Joep. 4. Joep. Oeps. Dit is een joep. Doe maar een vrouwtje voor de full house. Een 6. Alleen een aas kan Joep deze pot nog verzorgen. Ze zijn in spanning. Ja, lekker potje van Faya. Mooi gedaan. Ja, je mag wel een beetje lachen, hoor. Faya zit er helemaal in. Ze is helemaal gefocust. Ja, nou, ik denk wel dat ze nu wat gevaarlijker wordt in dit spel, omdat ze een handje gewonnen heeft. Ze ik kan dat niet, ik heb dat niet meer, dus... Nee, dan moet je, als je mee wilt, dan speel is het alleen. En als straks dat big ding bij mij komt, dan kan ik geen 600 in. Nee, dus dan is het ook al in. Ja. Ja. Dat klopt. Daar gaat hij. Nou ja, of als je nu een kutkaart hebt, kan ik zeggen, ik wacht tot het volgende rondje. Er zit nog een boer in de acht en ik kan 3 keer zijn geld winnen. Oh, A3. A3, Faya, kijk uit. 600 voor jou. Faya, niet racen. Ja, Faya koopt. 600 is goed. Ik race 600. Ja, race 600. Oké. Faya, Joep is alleen. Jasper. Call. 3,50 gaat er.